het eerst sinds pakweg 63 jaar hebben we een officieel goedgekeurde atletieke accommodatie. En dat hebben we na heel veel vijven en zessen samen met de gemeente kunnen realiseren. En ja, ik ben hartstikke blij. Kinderen, ouderen, die kunnen hier sporten. En 24/7, behalve in de nachtelijke uren natuurlijk, kun je hier sporten. Ja, geweldig. De oude baan was natuurlijk best wel versleten. En de bochten waren best wel haaks. En dat hebben ze allemaal aangepast met de nieuwe baan. En ja, geweldig. Iedereen is er blij mee. Dankjewel dat jullie er met z'n allen zijn. Op de eerste plaats wil ik heel graag beginnen als voorzitter van het platform Limburg Athletics Plus. Dat is het platform voor de atletieksport voor de provincie Limburg. En wat we gedaan hebben is na corona ook gezocht naar partnergemeentes. Of ben ik blij, trots dat de gemeente Kerkrade derde partnergemeente gaat worden. En dat we vooral in Zuid-Limburg mogen spreken van de eerste partnergemeente van Zuid-Limburg. Maar jij hebt die goede morgen overtuigd binnen 5 minuten. Ik heb met ambtenaren, die is wat zin onder andere, dat nood aan te schrijven voor het college, last minute, hè. Vorige week een college geweest. De accordeer heeft niemand tegengesproken, overtuigd van het belang van deze overeenkomst. We zullen zo wel zien wat we neergelegd hebben. En deze combinatie met Limburg Athletics, jullie vooruitbrengen, nog meer vooruitbrengen als jullie al waren. En daar zijn we blij mee. We hebben hoog van staan, ook in schooltijd, weet je, wie leven beweging. Ik denk dat we daar ook voor duren als we kinderen, maar ook volwassenen, oud en jong in beweging houden en weer in beweging brengen. Dan zijn jullie een hele grote speler in om dat mee te werken. Dus wat dat betreft ben ik er heel gelukkig mee. Ik wil er de hand op geven, via jou, voor de hele vereniging, alle leden, alle bestuursleden, alle vrijwilligers. Het is een geweldig iets wat hier gebeurt. En binnenkort, ik loop er hier vooruit, de gebouwelijkheid wordt ook aangepakt. Daar loop ik hier vooruit. En dan zijn we helemaal klaar hier. Helemaal klaar. Ik ben natuurlijk als wijkwethouder heel erg trots op hetgeen wat hier gebeurt. En Arno die zegt van ja, we zijn goed bezig, want we zijn vitaal en gezond. Hè, zijn we bezig. En het eerste wat hij dus tegen mij zegt, wil je een stukje bla hebben? En ik denk als het hele plan Bruis eens een keertje helemaal klaar is, dat we dan een heel mooi stukje Kerkrade erbij hebben waar we allemaal van kunnen genieten. Het moment van ondertekenen, wat er verbindend is, partnergemeente Kerkrade, alle twee. Ja, zeker. En wij hebben met een aantal verenigingen waar wij een G-sport, dus een sport voor mensen met een handicap. Ik ben lid van de ledenraad van de Rabobank. En je mag 1 keer per jaar mag je een impact check uitreiken. Ja, het is natuurlijk 1 en 1 is 3 dat ik deze check voor het framerunning ga inzetten. Ja, leuk. En de bal is nu geopend. Ja, dat is heel belangrijk. We hebben een club die al 63 jaar zit, die vereniging. 4, 5 jaar geleden. Het kan alleen maar beter, die mensen moeten in beweging blijven. We moeten ook de jeugd in beweging houden. Het is helemaal breed, is voor voetbal, maar ook atletiek. En we vinden ontzettend belangrijk dat we dat stand houden. En hier in de regio is dit een van de meest mooie banen op dit moment. Kinderen en alle mensen in beweging willen houden, gezond willen zijn of te maken. En dan heb je dit voor nodig, dit soort accommodaties, dit soort verenigingen. Die de jeugd ook goed voor willen zetten. Hoe is het nu op de dag? Heel snel. Ik heb een heel snel tijd gelopen. Ik vind het ook een heel fijne piste. En jij? Het was al een mooie aangelegde baan. Het was een fijne baan te lopen.
daardoor krijg ik ook meer snelheid erbij. En ja, het was leuk. Ja, het begint eigenlijk bij goed materiaal, een goede baan. En van daaruit kunnen we weer naar boven kruipen met de prestaties. En dat is natuurlijk weer een hele grote aanwinst voor de wijk. En wat heel erg, het is duurzaam, dus het is misschien wel weer voor 60 jaar.